klikpedalen vast. Dit is Arrière de la Course. Arrière de la Course wordt mede mogelijk gemaakt door Koerspret. www.koerspret.nl. Augustus 2004 is een dag die ik liever niet had meegemaakt. Ik heb een vliegtuigongeluk gehad op die dag en daarbij mijn rug gebroken. Zo'n arts die vertelt dan dat ik in een rolstoel terechtkom. Alles valt dan in duigen. Ja, hoezo ik in een rolstoel? Dat ging er bij mij gewoon niet in. Een ongeluk, dat gebeurde bij altijd een ander. En nou ineens was ik die ander. Ja, dat kwam wel heel hard binnen. En dan mag je naar het revalidatiecentrum. Geert, we gaan sporten. En vanuit het revalidatiecentrum ben ik per ongeluk met mijn huidige trainer Bas in aanraking gekomen. En die vroeg of ik een keer een triathlon wilde doen. En ik kom als eerste over de streep. Ja, daar had ik kennelijk toch mijn talent in gevonden. En zo deed ik mee op een gegeven moment met EK's en WK's en de Paralympische Spelen in Rio. Afgelopen jaar een Ironman op Hawaii. En ik ben nu vol aan het trainen richting Tokio. Ik ben niet gehandicapt. Ik ben Geert Schipper en ik heb een beperking. En de rolstoel waar ik in zit, dat is de oplossing. Voor het feit dat mijn benen het gewoon niet zo goed doen. Dames en heren, jongens en meisjes, welkom bij onze podcast over wielrennen Arrière de la Course. De komende podcast gaat over wielrennen, besproken vanuit het oogpunt van drie wielergekken die alles volgen vanaf de bank, dicht voor de tv. Vandaag aflevering 75, ik ben Michiel Beemster. Hey, 75 Wilco. Dat is toch een mooi aantal. Dat is alweer een jubileum. Een jubileum. Ja. Ik heb echt als de dag van gisteren dat we met Demi Vollering die 50ste opnamen, dus... Dat is echt gewoon weer snel gegaan. Niet zo lang geleden. Ja. Nee. Je moet eigenlijk ook gewoon denken hoe we begonnen. Dat is eigenlijk ook wel weer leuk. Ja, dan gaan we weer terug. Mensen, weer hetzelfde verhaal. Dat we weer op een bruiloft zaten en dat we weer... Nee, dat we de eerste opnames deden. Want ja, dat bij jou aan de overkant in zo'n studiootje zaten. Heel amateuristisch eigenlijk. Als je dat nu terugluistert, en toen zeiden we nog tegen die man van het geluid. Ik hoop niet dat hij luistert. Maar klinkt het niet een beetje raar? Nee, dat is prima, prima. En dan luister je terug en denk je echt alsof je in een vissenkom zat of zo. Ja. Dat is toch niet normaal, Peter? Ja, klopt. Met die hele... ploegenvoorstelling van Tour de France, dat al die teams door gingen. Ook maar was daar nog even. Eén ploeg nog vergeten ook, hè? Ja, 189 renners doornemen. Ja, precies. Maar goed, weet je. Hij is wel goed beluisterd, want elke keer als mensen de laatste podcast luisteren, dan gaan ze automatisch door naar de eerste weer. Dus, ja, dat is leuk om te zien. Ja, leuk. Hey, 75ste. 75 is echt wel een lustrum. Ja. En ja, we dachten, omdat het de 75e aflevering is, gaan we weer eens kijken naar een special. Ja. Dat moet ik ook zeggen, dat gaan we ook veel vaker doen. Want dat vinden we ook gewoon leuk. Speciale podcasten met leuke gasten die een leuk verhaal hebben. En we zijn nu eens eventjes gaan kijken eigenlijk van wie zouden we dan voor de 75ste kunnen uitnodigen. Die ook een leuk verhaal heeft, die verrassend is. Die net even anders is qua sport dan heel veel wielrenners of sporters of mensen die eromheen hangen. En Peter, volgens mij hebben we een hele mooie gast gevonden. Jij mag hem eventjes gaan introduceren. Nou ja, jullie wouden graag een wereldkampioen. Dus het was moeilijk om een beetje even zo te regelen nog, vlak voor het WK. Wegrunnen. Nee, we hadden het vorige keer gehad over de Paralympische Spelen, effies. En toen hadden we best wel goede reacties allemaal van mensen die ons aanspraken. Van, oh, tof dat jullie dat hebben benoemd en een beetje aandacht gegeven hebben ook voor de Paralympische sporters. Nou, en toen had ik het idee om Geert uit te nodigen, Geert Schipper. Jongen hier ook uit Friesland die in Tokio is geweest en
gewoon een geweldige sportman is. En ja, die heb ik gevraagd. En Geert wou aanwezig zijn in de podcast dus. Welkom Geert. Welkom ja. Geert. Goeiedag mannen. Leuk dat je er bent. Dus we hebben gewoon een kerstvers wereldkampioen hier bij ons in de podcast. Ja, maar goed, weet je wat gisteren is gebeurd? Laat maar gaan doen, we het vandaag niet zo hard meer over te hebben. ik blijf een nuchtere West-Fries. Sta je er echt zo in? Dus als het eenmaal gebeurd is, dan is het gewoon klaar en dan weer op naar het volgende? Ja, eigenlijk wel ja. Ja? Ja, ik doe de wedstrijd voor mezelf. Ik doe het niet voor een ander. Ik vind het leuk als er een moment dat je over de streep komt, de aandacht krijgt en een fotootje hier, een fotootje links, rechts, gesprekje met de een of de ander. En afhankelijk van wie er een dag of twee dagen later nog een keer mij wil feliciteren met behaalde resultaat. Voor de rest, ja, ik ben er al niet mee bezig. Dat is geweest. Op naar wat volgends. Ja. Ja. Maar als je dan zo nog even een stukje inleiding natuurlijk van wie je precies bent, wat je precies doet en hoe dat is gegaan. Maar als je nu zo, kan je zo je hele erelijst uit je hoofd opnoemen of is dat dan ook gewoon... Ja, heel globaal wel, maar een beetje... Ja, nogmaals, dat is geweest. Dus zo'n truitje aantrekken doet je ook vrij weinig, zeg maar. Zeg maar zo'n mooi op het moment superellen, maar gisteren kan het best wel emotioneel zijn. Ik kan me natuurlijk heel goed herinneren dat ik zilver had gewonnen in Rio op de Paralympische Spelen. En dan klinkt op een gegeven moment het volkslied. En de medaille werd uitgereikt door de prinses. Ja, weet je, dan word je echt wel emotioneel. Dat zijn wel de dingen die je heel goed bijstaan. Ja. Maar ja, goed, weet je, een week later heb je alle feestjes en partijtjes wel gehad. Maar de laatste bossen bloemen, die flik je weer in de groenbak. En dan heb ik zoiets van, joh, mooi, wat ga ik nu voor uitdagingen verzinnen, zeg maar. Ja, maar ja. Ik sport voor mezelf. Ik sport niet... zeg maar voor per se de beste te zijn. Ik sport misschien wel meer voor om mezelf gewoon te verbeteren. Ja, ja. Mooi. En als ik dat heb gedaan, dan heb ik een tevreden gevoel. Ja, en dan de medaille interesseert me dan qua kleur niet. En met terugwerkende kracht wil ik je dan toch feliciteren. Ja, ik vind het prima. Nu is het klaar. Dankjewel. Nu is het klaar. Hey, eventjes first things first. Stel, ik kom jou tegen op een feestje. Ik stel mezelf voor en jij stelt jezelf voor. Wat zou je dan vertellen? Ja, het hoeft voor mij niet altijd over sport te gaan in ieder geval. Maar ik vind algemeen vakantieverhalen van mensen gewoon heel erg leuk. Ja? Ja, en die avonturen. Misschien heeft het wel, is mijn sport misschien ook wel gewoon een avontuur. Is gewoon een reis naar een bestemming. En de reis ernaartoe vind ik veel mooier dan de bestemming. Ja, dat vind ik sowieso... Ja, dit is een beetje cliché. Een heel klein voorbeeldje wat ik volgende week ga doen. Volgende week vrijdag rij ik naar Sittard. Zaterdag hebben we in Roermond het Nederlands kampioenschap triathlon. Nou, aan wedstrijd stelt het niet zo heel erg veel voor. Ik word tweede, want Jetsen die gaat toch voor me uit. Daarna flikkeren we alle zooi van alle atleten die een week later de EK doen in Valencia. Flikkeren we in mijn bus. En ik rij in de vorm van een roadtrip, rij ik alleen. Lekker richting Frankrijk, daar heb ik een huisje geboekt voor 2 nachten. Daarna rij ik door naar de Franse kust. En van de Franse kust door de Pyreneeën, daar wil ik nog een keer aan doorhalen. Maar wil ik nog een keer slapen. En Peter die gaat mijn zak vertellen dat er een hele mooie fietsroute is die ik nog moet gaan fietsen. En daarna rij ik door naar Valencia, dan kom ik donderdag aan. Die momenten van dat soort reisjes geniet ik veel meer van daadwerkelijk de wedstrijd. Ja, dus de reis ernaartoe is mooier... Dus jij zou, daar wilde ik ook natuurlijk een beetje toe. Jij zou je voorstellen, ik ben eigenlijk gewoon een reiziger. Ja, daar geniet ik het meeste van. De afgelopen jaren was dat voor mijn sport gewoon minder, eigenlijk niet te doen. Er waren geen wedstrijden waar je naartoe kon. En ja, dan was het genieten misschien ook wel wat minder. En als we dan nog eventjes teruggaan van, wat is precies de sport die jij beoefent? Triathlon. Maar dan, ik heb in 2004 een ongeluk gehad, mijn rug meegebroken en mijn voeten zijn verlamd. Mijn onderbenen, daar heb ik weinig kracht in, mijn bovenbenen wat verminderde kracht. De stabiliteit, zeg maar, of mijn balans is slecht. Als het hard waait, zou ik zo omwaaien. Ik weet ook niet, als ik niet naar mijn benen kijk, weet ik ook niet waar ze zijn. Ik kan dus nog wel wat stappen lopen, maar om van A naar B te verplaatsen, gebruik ik altijd mijn rolstoel. En zo ben ik eigenlijk per ongeluk met triathlon in aanraking gekomen. En de triathlon is voor mij 750 meter zwemmen, 20 kilometer handbiken en 5 kilometer in mijn racerolstoel. Dus dat is het hardlooponderdeel eigenlijk. Zo. En misschien gewoon een hele rare vraag, maar wat deed je voor het ongeluk aan sport eigenlijk? Wat deed je toen? Of? Ik was niet lid van de sportclub. En ik deed wel eens een keer een wedstrijdje. Er was een keer een fietswedstrijdje en een keer een hardloopwedstrijdje. De kerstcross bijvoorbeeld. In Op Meer, ja. De kerstcross in Op Meer. Ja, goed, een paar keer meegedaan. En op een gegeven moment was het van een blubberige weer. Dus ik ging op mijn sportschoenen heen. En zeg mijn moeder, ja, moet je niet laas aan in die bagger? Joh.
Dan trek ik toch laars aan. Maar ja, goed. Ik was amper het sportveld af. En de eerste dam ging je in. Nou, daar waren mijn laarzen. Die bleven staan. En ik ging op blote voeten. Of in ieder geval mijn sokken. Heb je geen door. Voetbalschoenen dan? Ik heb hem ook heel vaak gedaan. Ik liep me altijd op hardloop op voetbalschoenen. Ja, joh. Maar dacht je dat ik daar verstand van had? Dacht nee, joh. Ik baalde er nog van dat ik mijn laarzen kwijt was. Ja. Maar goed, ik had hem uitgelopen op blote voeten. En, misschien is dat nog wel het beste trouwens. Ja, je blijft in ieder geval niet meer plakken. Ja. Ja. Maar om eventjes, je was in principe dus voor je ongeluk, wat je ook vertelde, was je niet per se een atleet. Maar daarna ben je eigenlijk dus door het ongeluk en door de revalidatie, mensen hebben ook de intro kunnen horen, prachtig verhaal, echt ook super mooi verteld. Ben je eigenlijk dus een topsporter geworden? Ja, zo kun je het wel noemen, al vind ik mezelf helemaal geen topsporter. Nee? Ik voel me niet in uitstraling naar anderen een topsporter. Ik ben gewoon Geert en ik doe mijn dingetje en ik ben voornamelijk eigenwijs. Als iedereen links gaat, ga ik rechts. Iedereen stuurt zijn kinderen op voetbal. En ik heb vroeger nooit op voetbal gezeten. Ik heb het niet gemist ook. Nee, ik wil niet meelopen, zeg maar, met de flow. Hè. Er is al flow genoeg waar je in mee moet. Maar een baantje van 7 tot 5, laat maar gaan, dat is mijn ding ook niet. Ja, weet je het mooiste is, dit is een sporter, dit is een topsporter. Hè? Ja, dit is niet, 100%. Een vrije tijdsporter hoe wij eigen sport bedrijven. Dit is iemand die de top van de top en die moet op deze manier acteren. En een beetje het eigen wijze hebben. En Geert heeft dat heel erg. Dus toen ik Geert in aanraking kwam een keer, begon hij zo te vertellen eigenlijk over wat hij wel en niet kan. Nou, en dat was echt al heel indrukwekkend. Ik zei, nou, dan gaan we een keer samen fietsen. Dus ik naast Geert in zijn handbike en ik fietste ernaast. En ik zeg, Geert, is dit je rustige tempo? Ja, rustige tempo. En ik rijd 5:36 aan het uur. Ik denk, nou, dit wordt voor mij een stevige duurtraining. En Geert ging floten. Je kon ook niet even lekker naar de wind maar zitten. Maar om gewoon in perspectief te stellen, dat is gewoon topprestatie. En als je dan, hoe hij dan zo bedrijft, dat is echt next level. Dan zegt Geert, oh, kom maar koffie drinken. Dus koffie in zijn boerderij. En op een gegeven moment zegt hij, kijk, ik heb hier een klimrek. Klimrek, ja, dat train ik altijd. Dus dan heb je midden in het vierkant in zijn boerderij heb je een klimrek. Ja, als mensen dat willen zien, dan zouden ze op de site even van Geert Schipper moeten kijken. Er staat een filmpje van Noord-Holland televisie volgens mij. Ja, klopt, ja. En dan kunnen ze inderdaad zien die train ik. Hoe jouw fitnessruimte eruit ziet met klimrek. Ja, ik was dat filmpje al lang weer vergeten eigenlijk. Maar dat is typisch. Yo, we maken nu een podcast. En als ik daar bij wijze van spreken volgende week nog een keer over herinnerd word, omdat iemand dat gehoord heeft, dan moet ik eerst nadenken, oh ja, dat heb ik ook nog een keer gedaan, zeg maar. Ik ben daar helemaal niet mee bezig. Ik kijk liever, zeg maar, een beetje naar de toekomst. Wat er te doen is. Ik wil spijt hebben van dingen die ik nog niet heb gedaan. Maar dat is een inspiratie voor heel veel mensen die, ik kan niet nooit zeggen, vergelijkbaar iets met jou is meegemaakt hebben, maar die wel een stukje motivatie kunnen krijgen door datgene te doen wat ze willen doen, om dat na te jagen. En dat doe jij ook. Precies, is dat niet gewoon je kracht, omdat je gewoon zo op een bepaalde manier nuchter in het leven is, maar ook heel positief volgens mij juist. Oké, niet terugkijken wat geweest is geweest. We gaan alleen maar vooruit en er zijn alleen maar kansen. Ja. Is dat je kracht? En niet denken wat je niet kan, maar juist denken wat je wel kan. Ja, ik weet niet of het mijn kracht is. Ik denk dat iedereen wel een zo'n bepaalde drive heeft. En misschien wel door mijn ongeluk is dat een beetje versterkt. Ik wil het in ieder geval wel uitdragen naar anderen. En ik wil het vooral niet opdringen, maar wel uitdragen van jongen, er is veel meer in het leven dan het 7 tot 5 baantje wat je nou bij wijze van spreken doe. Go with the flow. Nee, ik niet alleen go with the flow, maar ga er dwars tegenin. Er zijn, weet ik het hoeveel mensen die zeg maar altijd links in het bed slapen en dan hun vriendin of een vrouw zeg maar aan de andere kant in bed, maar draai eens om. Ja, dat doe ik ook nooit trouwens. Hoor. Maar om een voorbeeld, weet je, iedereen die doet altijd maar hetzelfde. Ja. En ik wil niet elke dag hetzelfde moeten doen. Of niet elke week in ieder geval. Nee, want ik vroeg me wel eens af van hoe ziet een week van jou eruit? Een gemiddelde week dan? Nou, een uurtje of 20 zeg maar ben ik aan het trainen. En dan om mijn training heen heb ik dan natuurlijk het onderhoud van mijn materiaal. Of je moet nog eens een keer naar een training toe. Of je hebt eens een keer een administratieve bullshit. Waar ik het liefst helemaal geen tijd aan besteed. Want ja, ik moet op Insta en op Facebook, ja, moet van niemand, maar eigenlijk dan weer van mezelf, moet ik gewoon af en toe een keer wat posten. Want ja, mensen die willen toch een beetje bijhouden van waar je mee bezig bent. En ik vind het, als ik zoals gisteren heb ik dan het wedstrijdje gewonnen, dan vind ik het ook leuk om zeg maar daar wel wat over te schrijven. Maar eigenlijk schrijf ik het liefst over niet over mijn prestatie, maar dan was er een andere jongen en waar ik samen mee train.
En die is fysiek gewoon minder sterk dan ik. Of minder snel in ieder geval in de wedstrijd. En die heeft er 11 uur 41 over gedaan. Over diezelfde 3,8 kilometer zwemmen. En over diezelfde 180 kilometer fietsen. En over diezelfde hele marathon in je racerolstoel heeft hij 11 uur 41 over gedaan. En eigenlijk denk ik bij mezelf, joh, ik heb 7 uur 55 lang ben ik naar de kloten toe gegaan. Althans ook nog niet eens helemaal. Maar en hij is 11 uur 41 naar de kloten gegaan. En er waren mensen die hebben... dit is een jongen in een rolstoel dan. En er waren mensen die hebben er gewoon voorbij de 13 uur over gedaan. Dan ga je... Joh, ik denk bij mezelf, hoe langzaam heb je dan moeten fietsen om er zo lang over te gaan? Of hoe lang... Maar des te knapper is het dat ze het... Dat ze de guts hebben om door te gaan tot het eind. Tot de finish. Het werd al donker. Want de speaker was op een gegeven moment al naar huis aan het gaan, zeg maar. En de laatste kwam over de streep. Ja, dan denk ik, dat is karakter. Dat is karakter. En maar maakt het minder zwaar, want jouw inspanning is misschien minstens zo zwaar, alleen het minder lang. Ja, dat denk ik wel. Maar weet je, het is natuurlijk een stukje getraindheid. Ik heb mensen op de fiets zitten. Nou, ik denk, joh, een zak piepers op de fiets zitten. Dus die past beter dan de persoon. Ja, het is echt mensen, een stukje talent aanleggen natuurlijk. Hè, ja, maar en je ziet ook mensen die met een fietslammer van €15.000 onder een kont zitten. Ik vind, joh, je weet niet eens hoe je moet trappen. Met zulke grote verschillen zitten er in zo'n triathlon. We hebben het nu dan even over het wereldkampioen long distance triathlon in Almere. Maar ja, weet je, er zijn wel hele grote verschillen in mensen, zeg maar, en in capaciteiten die mensen hebben. Ja. Maar nogmaals, ik heb heel veel respect voor mensen die er zo lang over kunnen doen. Dat ze het zo lang de motivatie houden om maar te finishen waar ze aan gestart zijn. En om eventjes terug te komen van hoe je ziet jouw week eruit. Jij kan dus ook gewoon, je kan volledig leven van de sport. Ja, ik kan mijn materiaal er nog niet helemaal van betalen. En mijn sportwedstrijden vanuit de NOC-NSF heb ik een A-status. En dat is vooral geen financiële vetpot, maar daar kan ik wel mijn hypotheekje van betalen. En dan kan ik met mijn gezinnetje van eten en een keer op vakantie. En mijn vrouw werkt overigens ook al gewoon, hoor. Dus daar kunnen we van rondkomen. En ik ben wel nog steeds hard op zoek, zeg maar, naar bedrijven en instellingen, zeg maar, die mij financieel nog iets beter kunnen ondersteunen als dat ik het nu financieel heb. De sport kost gewoon echt wel serieus veel geld. Want we weten misschien allemaal wel het verhaal ook van de baansprinters. Natuurlijk ook A-status. Ja. Maar klopt het dan ook dus op het moment dat... Want ik vind dat nog steeds een hele rare regel. Namelijk dus op het moment dat als jij zelf extra financiële middelen binnen zou halen, dat dan het weer gekort wordt op je A-status? Ja, dus je hebt een bepaalde vrijstelling, zeg maar, wat je financieel zelf binnen mag halen. En als je daar boven komt, dan word je gekort op je A-status. En ik vind het wel een logische reden. Jawel? Ja. Want ik zou bijna zeggen, je hebt gewoon een soort basis. En als je uiteindelijk gewoon sponsors vindt die daar extra geld bij neerleggen, waardoor je dus extra dingen kan doen en misschien net het even wat anders kan doen. Ja, maar die sponsors zouden natuurlijk ook jou kunnen voorzien, zeg maar, of de attributen of de trainingslocaties die je daarvoor nodig hebt om dat extra te kunnen doen. Ja, precies. Die zouden ze natuurlijk ook kunnen betalen. Weet je, en als het betaald wordt, zeg maar, in een natuurlijke vorm. Dat is voor bedrijven waarschijnlijk wat minder makkelijk dan financiële bijdrage. Maar dan word je daar niet in gekort. Ja, precies. Ja. Maar er zijn ook atleten en bijvoorbeeld van de hockey. Die dames die zien er gewoon heel erg mooi uit. Die maken een paar fotootjes van zichzelf. En er komt een sponsor bij van, joh, als je nou dit product af en toe nog een keer in beeld brengt op je Insta, dan hier heb je 20 mil. Ik verzin even een bedrag. Lieke Klaver hier uit de omgeving, die maakt een foto waarvan ik denk van, een hele mooie foto, maar voor mij vertelt hij niks. Maar joh, wel 5000 likes binnen 10 minuten. Ja. En nog eens een uurtje later hebben staan de 10.000 likes. Ja, ik denk, ik wou dat ik er zo uit kon zien. Nou ja, waar het niet waar, is toch wel een schitterend mooi wijf. Dat ben ik zeker waar. Maar misschien wel leuk is dat er bijvoorbeeld nu mensen luisteren die denken, nou, ik zou het leuk vinden om een sporter of jou te ondersteunen. Wat is dan echt iets wat zou kunnen helpen? Want het wordt ook vaak gezegd, maar ik weet ook niet dan wat is dan is het gewoon puur geld of is het materiaal of is het de ruimtes of is het faciliteiten? Ja, voor mij zou het een financiële bijdrage het makkelijkst helpen. Het materiaal is zo specialistisch daar dat kun je niet, zeg maar, standaard in de winkel kopen. Ja, mijn fiets onderdelen, dus een ketting en een derailleurtje en een paar tandwieltjes. Dat is natuurlijk wel echt standaard materiaal. Maar voor de rest heb ik een custom-sized carbon bike.
Ja, daar ga ik voor naar Polen toe. Daar zit toevallig de fabrikant namelijk die fietsen maakt. Daar ben ik heel tevreden overigens. Maar kijk, als ik een sponsor zou vinden die zegt van... joh, Geert, als jij een nieuwe fiets nodig hebt, bel ons... en wij maken het bedrag over naar Carbon Bike in Polen. Is mij ook goed. Ja, precies. Maar ja, precies. Er zijn heel vaak nog wel wat verborgen kosten, zeg maar. Het is een keer, je bent op reis, je moet je auto een keertje tanken... je moet een beetje tol betalen, je moet toch je accommodatie onderweg nog een keertje betalen. Het eten en het drinken, het loopt heel gauw toch wel op in de duizenden euro's... als je een weekje weg bent. Ja, precies. Ja, nou ja, goed, kijk, ik heb sowieso veel respect voor. Want misschien brutaal, maar hoe oud ben je nu op dit moment? Ja, ik blijf altijd zeggen dat ik eeuwig 27 ben. 27. Maar dan wel met 16 jaar ervaring ben ik inmiddels. 10 jaar ouder. En het volgende doel is de volgende Olympische Spelen in Parijs. Nou, ik hoop dat er nog heel veel doelen tussen komen. En ik ben ervan overtuigd dat er heel veel doelen tussen gaan komen. Maar ik wil in ieder geval nog wel door blijven sporten tot de Spelen van Parijs. Ja, de blamage met de vierde plek in Tokio. Blamage? Vind je dat een blamage? Ja, ik kan niet zeggen dat ik happy ben over een vierde plek. Nee? Ik voel me echt letterlijk en figuurlijk van het podium gedonderd. En weet je, dat is niemand de schuld, dat is mijn eigen schuld. Ik had gewoon mijn dag niet. Okay. En ik voelde me goed, maar het kwam me niet uit wat ik normaal gesproken moet kunnen. Want neem ons mee naar zo'n wedstrijd dan. Want gewoon de hele Tokyo trip, weet je. Ja, de Tokyo trip. Maar ik ben ook wel benieuwd naar zo'n wedstrijd van een snelheid tot aan techniek. Neem ons eens mee van je start, je staat klaar. Wat gebeurt er tijdens zo'n hele race? Nou ja, eigenlijk is de belangrijkste periode, misschien nog de periode voor de race. Je moet natuurlijk jezelf fysiek sparen, zeg maar. Dat alle energie, zeg maar, tot op knappe bij wijze van spreken uit je oren vandaan naar buiten toe moet komen spuiten. En dan is het on your marks en dan gaat er een arrow en gaat eraf. En dan moet je zoals een malle met je gaan zwemmen, 750 meter. En dat moet gewoon hard. Dan moet je proberen natuurlijk om maar wel weer rustig het water uit te kunnen komen. Want uit het water vandaan word je in je rolstoel getild. Hoe gaat dat? Ik kan mijn benen natuurlijk tekort gebruiken om het water uit te lopen of naar mijn rolstoel toe te lopen. Helemaal niet als ik een wetsuit aan heb en ik heb net de divers gezwommen. Maar we zwemmen naar een, zeg maar, een bootramp toe, maar dan iets minder van beton. En daar staan twee handlers met een hangmatje waar je met je kont op gaat zitten. En met je gezicht nog naar het water toe. En de twee handlers die lopen met hun gezicht van het water af, lopen ze jou naar je rolstoel toe. En dan zetten ze je rolstoel en dan trekken ze dat matje weer onder je kont vandaan. Dan trek je zo snel mogelijk je wetsuit uit en rol je met je eigen rolstoel naar je handbike toe. Ja. En dat is dan het handbike gedeelte? Ja, dan moet je 20 kilometer fietsen, zo hard mogelijk. Bij ons in de... En hoe hard ga je dan? Dat is gewoon... Ja, nu niet hard genoeg. Nee, er zijn wedstrijden waarbij ik bijna 42 kilometer per uur fiets over die 20 kilometer. Om daar een voorbeeld aan te geven, dat was op het Formule 1 circuit in Montreal, Canada. Dat was zulk goed asfalt, bochten liepen lekker. Daardoor kun je gewoon, er staat ook niet veel wind, en daardoor kun je gewoon heel hard. Er zijn ook wel eens wedstrijden waar het gewoon heel bochtig is en als het nog een beetje venijnig omhoog en omlaag gaat. Ja, dan zit je op ongeveer 38 gemiddeld, denk ik. En dat is dus de Paralympische afstand. Dan ga je dus nog 20 kilometer fietsen. Ja, en dan nog 5 kilometer hardlopen. En dat doen we in onze racerolstoel. En wat is het verschil dan daartussen? Nou ja, een handbike is een fiets. Ja? Een ding wat je met twee handvaten, twee pedalen aandrijft. Zeg maar, het achterwiel van een normale fiets. Dat is nou mijn voorwiel. En de derailleur die normaal gesproken naar beneden wijst, die staat bij mijn ondersteboven, dus eigenlijk recht omhoog. Ja. Maar anders werkt die bij ons niet. En mijn wiel is geen 28 inch, maar 26 inch. En met een 12 speed cassette kan ik dan op en afschakelen. En dan moet ik zo hard mogelijk trappen. Zo. En de racerolstoel, daar zit ik dubbel gevouwen met mijn benen in. Dus eigenlijk met mijn billen op mijn hielen. En met speciale handschoenen push ik op de... Ja, op de hoepels die aan de wielen zitten, push ik mezelf vooruit. Dus er zit geen ketting tussen. Je pusht nu direct één op één op het wiel eigenlijk.
Ja, precies. Ja, precies. Ja. Ik heb het wel, eens op een hele andere manier ook gezien. Misschien heb je het zo ook wel eens gezien dat Tom Waas, die ging een keertje het zelf proberen te doen, ook op de verschillende facetten. En toen zag je ook het hele traject van iemand die eigenlijk totaal er geen, nooit iets mee heeft gedaan. Hoe intens moeilijk het is. Dat is echt, het is echt intens moeilijk volgens mij. Als je, nooit hebt gedaan, dan zal ik een beetje wennen zijn. Een beetje wennen. Ja, maar ja, weet je, als je iemand mag die nooit geskiet hebt, je zit hem bovenaan de berg en die kijkt zo naar beneden van, joh, ik krijg een tering, ik ga niet recht niet naar beneden, ik neem de lift wel terug. Ja. Maar ja, zet je hem op een babypiste, waarbij je het eind gewoon kan zien en hij is bij wijze van spreken zelf omhoog gelopen, dan gaat hij echt wel op die latten staan. Wat vertel hem, laat hij de puntjes bij elkaar moet houden. Dan, of zijn knieën bij elkaar. En het punten van de skis. Ja, komt hij prima veilig beneden. Dan vertel je het hem niet, laat maar. Dan wordt het een kamikazetje natuurlijk. Ja, nee, daar heb je ook wel weer gelijk. En dat is met ja, uiteindelijk elke sport, dus met handbike ook zo. Maar ja, als je een getraind atleet naast een ongetrainde figuur hebt. Ja, natuurlijk komt hij slecht of niet vooruit. Nou, Het is even wennen hoe het allemaal werkt. Hoe hard gaat het laatste gedeelte dan? Om een beetje indicatie te krijgen van... Ja, ik hoop altijd ongeveer 27, 28 kilometer per uur gemiddeld. Zo. Over die 5 kilometer. Maar dat heeft ook weer heel erg te maken met hoe bochtig het parcours is. Maar weet je, dat is een gemiddelde snelheid als je door kan pushen. In de wedstrijd, hoor. De trainingen gaan dat natuurlijk altijd gemiddeld genomen wat langzamer. En dan is de weg in principe ook nooit helemaal vrij. Ja. Maar in Tokio hadden we gewoon een heel bochtig parcours. Met een paar stukjes wat het omhoog ging. En dan uiteindelijk ook weer naar beneden. Met aan het einde een venijnig knikje. Ja, daar wil je niet zo heel erg hard. Want het laatste wat je wil is dat je door de barrière heen de plomp weer in rij. Tja, weer beginnen. Dan kun je opnieuw beginnen met zwemmen. Maar dus een gedoseerde snelheid. Ik denk dat ik daar 24,5 gemiddeld reed ongeveer. Ja, ik vind dat materiaal vind ik interessant. Als ik bijvoorbeeld ook de fietsen zie. En dan zag ik fietsen waar de achterwielen bijvoorbeeld recht stonden. En je zag ook fietsen waarvan de achterwielen wat schever stonden. Ja, onder maakt dat ook zoveel verschil dan bijvoorbeeld? In... Nee, het maakt niet heel veel verschil. Ik geloof ook niet heel erg in handbikes. Sommigen die een wiel onder een camber hebben staan van 5 of 9 of 10 of 11 graden. En wat is een camber dan? Een camber wil zeggen dat ze onder een hoekje staan. Ah, okay, dus niet helemaal gewoon haaks omhoog, maar in een knikje. Ik geloof er niet heel erg in. Oké. Okay. Ja. Het enige wat ik me kan voorstellen is dat als je hard door een bochtig parcours heen rijdt, dan komt er natuurlijk het meeste druk op de buitenste wiel. En als die dan onder een bepaalde hoek staat, dan is die druk rechter door het wiel heen dan dat het wiel recht zou staan. Dus met andere woorden, dat je door de bocht heen misschien wat minder uitdrift als die wielen onder een camper staan dan als ze recht zouden staan. Het is ook een beetje gevoel, een stukje veiligheid misschien. Als je dus wat meer in een hoek zou zetten. Ja, ik heb zelf ook een setje wat ik onder in een hoek zou kunnen zetten. Maar het moet zo ontzettend goed uitgelijnd zijn. Of het wiel gaat gewoon ploegen dan. Ja. Dan heeft het geen meerwaarde natuurlijk meer. Dan fietst het alleen maar zwaarder. En misschien een stomme vraag, maar ik zag geen bidonnen op die fietsen zitten. Klopt dat? Nou, voor de wedstrijdjes van een half uurtje heb je toch geen tijd om te drinken. Nee, precies. Dan is het gewoon even. Dan wil je maar je droog in een uur tijd. Nou ja, dan moet het extreem, extreem zijn. Wil je in een uur tijd helemaal uitgedroogd zijn? Het gaat fysiek op een gegeven moment ook niet harder. Hè? Je handsnelheid voor het racerolstoelen, zeg maar, het wielen dan. Je handsnelheid is bepalend voor uiteindelijk je topsnelheid. Ja. En natuurlijk een klein beetje kracht. Maar het gaat gewoon toch niet harder. Ja, en helaas zijn de verschillen. Qua veiligheid is het misschien wel positief. Maar zijn de verschillen toch tussen nummer 1, 2, 3, 4 en 5 en de rest, die zijn echt geen secondes, maar eerder minuten. Ja. En dat doet mij nog wel een beetje zeer aan de sport. Ik zou veel liever hebben dat de sport bij ons echt dat het op een finale sprint uit moet komen, keer op keer. Wordt, ja. Ja, misschien een hele rare vraag, maar ik heb me dat eigenlijk wel vaker gesteld. Ook omdat ik was de Paralympische Spelen aan het kijken en toen ging het over zitvolleybal. Ja. En Iran blijkt daar dus een profcompetitie in te hebben. Wat ik sowieso al heel goed vind, maar ook heel bijzonder. Dat er in die sport juist een profcompetitie is. Maar zijn er ook mensen die geen handicap hebben en met jullie meedoen? Mag dat eigenlijk? Nou, dan mag je niet meedoen met de Paralympische Spelen. Nee, bij Paralympische Spelen. Maar er zijn bijvoorbeeld wel handbikewedstrijden waar je als
Ja, stel dat jullie dat het goed zouden kunnen. Een voorbeeldje dan. De broer van Jetsen, die heeft geen beperking. Maar die heeft wel eens zelfs van Jetsen gewonnen in een andere fiets, zeg maar, van Jetsen. Dus die zit dan op zijn knieën, zeg maar zo. Nu ligt Jetsen ook op zijn fiets. Die zat op zijn knieën, net als dat Jetsen toen zat. Nou, een bovenbouw is ongeveer hetzelfde. Alleen Jetsen die heeft anderhalf been. En zijn broer heeft wel twee echte benen. Maar goed, dat paste wel in die fiets. En toen won de broer van Jetsen, won die wedstrijd. Zo. Oh. Dus dat is wel, het lijkt me ook best wel gewoon leuk om dat te kunnen combineren en om dat samen te kunnen doen en op die manier in te zetten. Dat er geen Paralympische Spelen mag gedaan, dat vind ik ook wel weer logisch. Maar het zou toch helemaal niet zo'n gek idee zijn? Nou ja, er is al vaker een open klasse voor onze paratriathlon. Heb je ook een open klasse. Er zijn natuurlijk wel eens mensen die hebben wel wat, maar het valt niet te klassificeren in... Er zijn mensen die hebben zeg maar altijd een bepaalde pijn. En door een bepaalde pijn kunnen ze iets niet goed gebruiken. Daardoor gebruiken ze bijvoorbeeld overdag een rolstoel of gedurende de dag. En dan gaan ze op een gegeven moment ook een sport zoeken die ze met de rolstoel kunnen doen. En dat kan bijvoorbeeld zijn handbiken. Of mijn paard doen ze triathlon. Dan komen ze in een open klasse. Want ja, pijn valt niet te definiëren zeg maar in zijn de beperking. Ja. Hoewel pijn nog veel erger kan zijn dan dat je je been gewoon niet hebt of je armen niet goed functioneren. Maar ja, die mogen dan wel meedoen in die open klasse. Ja, precies. Precies. Ja. Hey, en wat mij bijvoorbeeld heel interessant en ook eigenlijk heel leuk. Het lijkt me, ik zou het zo wel eens een keertje willen doen. Maar ik vraag me wel eens af, geef je wel eens clinics gewoon aan bedrijven? Of laat je mensen... Ik geef wel eens clinics en ik heb net met Comeback Sport afgesproken. Dat we nog in het Wielerpaleis... Althans, ik ga ervan uit dat het Wielerpaleis gaat worden. Want dat is eigenlijk de meest veilige, maar ook de meest, meest beste plek, denk ik. Om zeg maar iets met een fiets te gaan doen. Om daar nog een keer een clinic te gaan geven. Dus ik wil mijn drie fietsen dan een beetje prepareren, maar dat er meer mensen op kunnen. Want ik heb ze nu allemaal afgesteld, zodat ik er eigenlijk alleen in pas. Die gelegenheid is dan wel in ieder geval. Maar okay. Als jij heel specifiek dat met mij een keer wil gaan proberen, of jullie hier met z'n drieën, dan gaan we dat gewoon een keer organiseren. Dat lijkt me echt te gek. Het lijkt me echt zo leuk. Mij ook, ja. En ik heb namelijk echt totaal geen idee. Want als ik jou zie, ja, je bent echt gewoon... Je bent zo ontiegelijk sterk volgens mij in je bovenlichaam. En ik ruik ontzettend sterk in mijn bovenlichaam, maar voor de rest valt het wel mee, hoor. Nou ja, goed. Als ik jouw armen vergelijk met mijn armen, dan zie je er wel een verschil in, hoor. Twee keer inpas. Kijk, voor de gemiddelde fietsrecreant, hebben natuurlijk een heel grote doelgroep, wielrenners die luisteren. Nou, ik kom bijvoorbeeld een rondje Markermeer fietsen, dat is 150 kilometer, kom ik Geert gewoon af en toe tegen. Die gaat dan even fluiten rondje Markermeer trainen. Jullie hadden me wel dik in, hè? Nou, we haalden in, maar wij reden vol gas, maar... Was dat vol gas? Wij gingen in perspectief is gewoon een sportman op een top. Bijvoorbeeld IJsselmeer overzwemmen. Ja, dat zou niet zoveel mensen doen. Dat heb hij wel gedaan. Nee, maar dat staat buiten kijf. Maar dat was overigens ook weer zoiets van... Ja, dat ik per ongeluk begonnen ben met triathlon. Want zo ben ik echt een beetje begonnen, per ongeluk. Toen had ik zwemwater nodig. En toen raakte ik in gesprek met Hans Beker. Die woont hier ergens in Hoorn. En die zegt, die had net zeg maar met de jongens van zijn open waterzwemclubje had hij het IJsselmeer overgestoken. Of een van die jongens. Oh, ik zeg, dat wil ik ook nog eens een keertje doen. Ik zeg, volgend jaar gaan we dat doen. Maar ja, goed, volgend jaar kwam het er niet van. En het jaar erop kwam het er ook niet van. En toen kwamen op een gegeven moment de Paralympische Spelen dichterbij. En toen hadden ze van, ik ga het een keertje doen. Ja, toen kwam ik ineens Marcel Stroet tegen. Niet ineens. Die had ik ook leren kennen door mijn triathlon en door het open waterzwemmen wat ik af en toe wel deed. Hij zegt, welke datum gaat het worden? Dan regel ik een boot. Nou, dan kon ik niet meer terug. Ja, precies. Ik heb er niet specifiek voor getraind ook, hoor. Ik wist gewoon dat ik kan prima 5 kilometer zwemmen. Ja, dan moet je dat 4 keer doen. jij hebt toch een bepaalde... Dat hebben denk ik alle triatleten, in welke vorm dan ook. Ze hebben een bepaalde doorzettingsvermogen. En jullie kunnen een bepaalde grens overschrijden, denk ik. Nee, ik geloof niet dat het is. Nee? Het is bij mij niet zo dat ik een grens kan overschrijden, maar die jij niet zou kunnen overschrijden. Ik heb gewoon in mijn kop, dit ga ik doen. Ja. En ik moet ervan overtuigd zijn dat ik het ook kan. Ja.
En ik was ervan overtuigd dat ik denk, als ik 5 kilometer kan zwemmen. En ik had al eens een keer eerder in de ringvaart, al eens een keer 10 kilometer gezwommen. En ik was vaker, zeg maar, 100 keer 100 gezwommen. Dan heb je dan ook natuurlijk een 2,5 uur, heb je 10 kilometer gezwommen. Ja, ik denk, als ik 10 kilometer kan zwemmen, dan waarom dan geen 20? Ja, ja, maar heel, ja, is zo, ja, toch? Ja. Ja, het is ook een stukje mindset. En weet je, ja, zeker. Je moet ook gewoon je niet te druk maken. Waar ik dan eigenlijk het meeste paniek voor heb. Want ik wilde het liefst altijd trainen en mijn dingetjes doen in een bepaalde comfortzone. Ja, goed, ik had natuurlijk dan wel eens een uur achter elkaar gezwommen. Maar dan doet het brilletje gewoon zeer op je gezicht. Maar ja, als je die te los op doet, dan komt er water een keertje in. Of je raakt hem per ongeluk met een bepaalde slag. Dat je brilletjes scheef op je gezicht zit. Ja, dat werkt ook niet. Dus hij moet behoorlijk strak zitten, dat er geen water in komt. Nou, na een uur had ik natuurlijk al een zeer gezicht. En na 2 uur deed het zoveel zeer. Maar ik denk, niet aanzetten. Maar dat deed mij veel meer zeer dan mijn armen. Ik zeggen, dat zijn echt die randzaken waar je inderdaad dan... Ook voorbeeld hier weer. Gisteren moest ik die hele marathon nog in mijn racerolstoel afmaken. En als ik normaal gesproken train ik een beetje 3 kwartier tot maximaal 1 uur in mijn racerolstoel. Nou ja, nu was ik er dus bijna 2 uur mee bezig om die hele marathon te doen. Maar als ik er een half uurtje in zit, dan krijg ik al last van mijn benen. Als ik er 3 kwartier in heb gezeten, denk ik, god, rambam, ik kap hem mee binnenkort, zeg maar. Want het doet echt gewoon pijn. En maar ja, nu was er een mindset, ja joh, die pijn is maar tijdelijk. Die is over op het moment dat ik rechtop ga zitten. Of dat ik uit mijn rolstoel ben, is die pijn over. Ja. Nou ja, dan is het maar pijn. Maar, en mijn armen, die konden nog wel. Dus ja, had ik met zwemmen hetzelfde. Ja, die pijn op mijn gezicht was gewoon ruk. Maar mijn armen kon ik wel rond blijven draaien. Ja, dan moet ik ook toegeven na 4 uur. En hoe lang heb ik erover gedaan? 5:39 uit mijn hoofd. Dan ben je ook wel gewoon een keer klaar. Maar dat je alleen maar water kan zien. Ja. En als je halverwege zit, ja, dan kun je en niet terug. Maar naar de overkant zie je ook nog geen kant. En dat is wel beter gewoon afmaken. Ja, ja, ja. Ja, ja. Ja, ja, dan ben je zo grijnig van ja, dan zwem ik wel even het stukje door. Ja. Ja. Dat is sport, man. Harde kop, dat moet je ook zeker hebben. Ik vraag me wel eens af, want niet dat ik zelf echt extreem veel sporten, maar ik vind het ook wel eens interessant om van een topsporter te horen, hoe ga jij met rust om? En hoe ziet nou, rust heb ik geen tijd voor. Nee, ik ben echt uit mijn natuur altijd, ik doe en plus de rest. en het liefst altijd een beetje meer als dat er opgedragen wordt. Of sneller. Maar er is mij altijd verteld dat als je echt beter wil worden, dat je ook soms niks moet doen. Ja, doe je dan altijd... ja vrijdag. Dan doe je niks? Dan heb ik een dag zeg maar dat ik niet mag trainen. En dat heb ik echt als moeite mee. Maar dan is het lekker weer. En je weet dat zaterdag weer pis van de lucht. En ik denk, kan ik het niet gewoon omdraaien. Maar ja, dan is het toch maar je planning om gaan bouwen. Zeg maar, dat je op een andere manier gaat trainen op die zaterdag. Dus je hebt één dag in de week. Ja, vrijdag heb ik mijn jongste dochter lekker thuis. En ik ga lekker met papa mee, zegt ze dan. Wij gaan naar winkel. En dan gaan we druifjes kopen. En oh, lekker, zegt ze dan. En dan loopt ze achter me aan door de winkel heen, jongen. En dan geniet ik gewoon van. Kijk, naar de vrijdag kijk ik echt uit. Maar het is nog niet een rustdag zoals je... dat je gewoon de hele dag een Netflix bent. Ik ga lekker op de grasmaaier zitten. En ja, dan precies, ook als het gras kort is, ga ik gewoon op de grasmaaier zitten. Ja. Lekker maaien. Maar je traint in principe dus 6 dagen in de week. Ja. En dan die 20 uur verdeeld over die 6 dagen. Ja, soms een beetje meer, soms een beetje minder. Dus elke dag wel 3 uur eigenlijk minimaal. Ja. En dan 365 dagen per jaar? Nee. Meestal ongeveer oktober als het seizoen een beetje af is. We hebben straks het EK de 25e in Valencia. En dan de 26e en 27e rijd ik mijn autootje weer terug. En dan hang ik me bij wijze van spreken mijn handbike een tijdje in de willigen. Als het een heel lekker weer is, wil ik nog eens een keer een rondje fietsen. Of ik ga nog een keer naar het zwembad. Want ja, helemaal niks doen. Ja, dat zit gewoon niet in mijn systeem. Maar je doet dan echt gewoon sommige dagen, echt een week bijvoorbeeld sport je niet dan? Nee, dat kan ik niet. Nee, dat wou ik zeggen. Nee, een week niet sport is bij mij zeg maar 15 uur. En een week wel sport is zeg maar 20 of 22 uur. Ja, precies, ja. Precies. Dus je doet altijd wel wat. Ja, ik doe altijd wel wat, ja. Maar nogmaals, begin oktober zal ik die 15 uur niet halen, hoor. De eerste week niet. Ja, precies. Daarna weer wel, denk ik. Ja, maar het is zo makkelijk, weet je. Je gaat op de fiets, ga je even weg. Zeg maar dat ik net een oever fiets en met een zagrijnig ommetje, zeg maar, via de Kooibrug weer terug naar Spanbroek. Ja, dan heb ik 100 kilometer gefietst. Weet je, dat doe je 3,5 uur over. En dan ben je gewoon terug. Ja, en dan ben je gewoon niet moe. Dan ben je gewoon niet moe. En dan denk ik, nou, heb ik nou echt getraind? Nee, ik heb helemaal niet getraind. Ik heb gewoon een rondje gefietst. Ja. Maar het voordeel vind ik wel, als ik dat soort rondjes mag fietsen, dan kan ik genieten van het fietsen. Want normaal gesproken geniet ik niet van het fietsen. Dan geniet ik wel van het feit dat ik aan het trainen ben. Ja. Maar ik geniet niet, zeg maar, van wat ik... Ik lig al heel laag op de weg, dus zoveel kan ik ook weer niet zien.
Maar dan geniet ik niet van wat ik in de omgeving kan zien. Ik zie wel van alles, maar ik geniet er niet van. Nee, precies. Precies. Nee, dat snap ik wel, ja. Vind je het herkenbaar, Peter? Ja, dat is heel herkenbaar. Ja, ik heb dat natuurlijk ook, hè, wat hij zegt, en je bent aan het fietsen en niet aan het trainen. En die ritten heb ik ook zo vaak gehad. En voornamelijk als je zeg maar dan de winterperiode is, hè, dat het de eerste wedstrijd nog heel ver zijn. Dan heb je veel meer van dat soort ritten. En dan is soms trainen leuker dan eigenlijk de wedstrijd zelf. En dat hoor je natuurlijk meer profs zeggen, topsporters. En ja, Geert die beaamt dat ook. En ik denk dat dat redelijk klopt. Ja, wat ik vooral helemaal... Ja, enthousiasme over het sporten en het altijd maar willen sporten. En iedere keer beter willen worden. Dat geeft echt heel veel energie. Ja, bij jou bedoel je? Ja. Ik weet niet hoe jullie dat ervaren, maar... Nee, dat geeft echt... Nou ja, het straalt sowieso zoveel energie ook uit. Ik vind het wel mooi. Nou ja, dat is wel wat ik uit wil stralen. Nou ja, eigenlijk interesseert het me helemaal niet wat ik uitstraal. maar wat ik wel mee wil geven, zeg maar, aan andere mensen, ja, eigenlijk is alleen maar dat als je niks doet, dan doe je ook gewoon niks, zeg maar. Er is zoveel in het leven wat je kan doen. En nogmaals, ik zei het eerder al, ik wil spijt hebben van dingen die ik nog niet heb gedaan. En dan, als dat mag, of van jullie een kleine terugkoppeling aan mijn ongeluk in 2004. Ik heb een vliegtuigongeluk gehad. En toen kwam ik in het revalidatiecentrum. En ik was 26 dat ik dat ongeluk had gehad. Zeg maar vorig jaar, want ik ben nu nog steeds 27. was er een jongen van 18, net 18 geworden. En die had een fietsongelukje gehad. En die had zich verremd. En die was met zijn helm en al voorover tegen een heel groot rotsblok aangeknald. En die heeft zijn ribwervel 5 en 6 gebroken. En vanaf zijn, ja, zeg maar zijn ribben tot en met zijn tenen is die verlamd. Maar ik denk, jongen, jij hebt je hele leven nog geen ruk uitgevoerd, zeg maar. Je weet, nou ja, hij heeft geen baantje gehad. Hij heeft alleen maar op school gezeten. Ja. De eerste vakantie met zijn vrienden, ja, verkloot hij lullig gezegd, zeg maar, door zich te verremmen, zeg maar. En komt hij in een rolstoel terecht. En toen dacht ik bij mezelf, ja, oké, ik heb dus in ieder geval nog 8 jaar langer alles in mijn alles uit het leven kunnen halen wat er dan nog wel in zat. En dat heb ik ook gedaan. Ik heb wat gereisd op excursie, ik had gevlogen, je parachute gesprongen. Je kon het, de meest extreme, rare dingen die sommige mensen hun hele leven niet gaan doen. Niet omdat ze het niet willen. Ja, dat ga ik nog een keertje doen. Een keertje. Ja, dat is die bucketlist, ja, zeg maar. Nou, nee, het was voor mij niet eens een bucketlist. Voor andere mensen is het altijd zo'n bucketlist. Ja, ja, nou ja, ja. Voor sommige mensen is dat inderdaad een bucketlist. En ik had zo'n lijst niet. Ik kwam per ongeluk in aanraking met de juiste mensen. En die vroegen mij, ja goed, waarom ga jij dat niet doen? Nou ja, waarom ook niet, dacht ik dan bij mezelf. En dus ging ik het doen. Ik nee zeggen tegen iets vind ik echt gewoon heel lastig. Ja. Als je nu aan mij vraagt... Ja, wij gaan binnenkort van hem naar hem fietsen, dus ga je mee? Ja, dat is een heel groot stuk. Ja, ga je mee? Ik kan geen nee zeggen, dus... ik vind het goed, maar ik wil wel even weten wanneer. Morgen. Ja, maar wij zouden dat al eerder doen, maar de omstandigheden hebben we dat niet gedaan. Maar wij komen allebei, Wilco en ik komen met hem, Peter komt van huis, even snel tussendoor. En hem in, hier bij je best Friesland, en dan wilden we hem in Frankrijk fietsen. Bij Roubaix. 200, hoeveel kilometer is het ook weer? 350 of zo. 350 kilometer op één dag. Dus, maar dat is wel flink doortrappen. Nou ja, we hebben Peter die koppen rijden. Die kopwerk. Maar goed, dan noemen we het wel goede koffie. Godverdorie. Maar goed. Nou, ik vind het wel een leuke uitdaging. Ja. Ik was ook al een keer gevraagd om de Mont Ventoux op te fietsen. En dan 3 keer, zeg maar, van 3 kantjes even omhoog op één dag. Nou ja, ja. Daar moet ik ook wel zin in hebben, eigenlijk. De uitdaging vind ik altijd wel leuk. En ja, naartoe werken vind ik nog veel leuker dan daadwerkelijk... mag die 3 keer omhoog beuken. Want ja, ik ben wel eens in de buurt van de Mont Ventoux geweest. Het is gewoon een kale, klote, winderige stinkberg. er is geen moer aan omhoog te trappen, zeg maar. Het is gewoon constant... wat is het? 14% of zo? Ja, sweet. Ja, weet je, en ik heb echt gewoon hekel aan bergen. Ja. Ja. Ja, nou, wat jij zegt, dat zo hebben wij dat ook wel ervaren met hem naar hem. De weg ernaartoe is eigenlijk mooier dan het moment het doen. Ja. Ja. Wij hebben ook heel veel communicatie gehad over dit, over dat. Ja. Hoe ga je dit doen, hoe ga je dat doen? Het vele trainen, het vele uren maken. Ja, maar dat moet je helemaal niet doen. Je moet gewoon op de fiets springen en zeg maar en gaan. Ja, maar ik bedoel, dat bedoel ik ook. Zeg maar de weg ernaartoe, het plezier wat je eraan hebt. Omdat je al die kilometers mag maken, zeg maar. Ja. Ja, dat was eigenlijk het leukste van... We hebben die trip dan niet gemaakt, maar de weg ernaartoe was hartstikke leuk. Maar wanneer gaan we? Nou ja, de bedoeling is om hem waarschijnlijk volgend jaar bij de langste dag weer te doen. Dus dat is de langste dag. Ja, je hebt natuurlijk je hebt toch wel een uurtje of 15 nodig, ja, zeg maar, ja, minimaal, precies, om dat stukje te fietsen. Wat zijn 358 kilometer? Ja, het is om en nabij, ja. Ja, dus, ja, dus je hebt wel echt wel een beetje, nou, het kan ook wel in het donker, maar het is het mooiste als het licht is. Ja, ja, ja. Als je 6 uur weggaat, zou je daar
om en erbij, voordat het donker wordt, moeten kunnen aankomen. Ja, als je een beetje doortrapt. Peter rijdt voorop. Die is weer hard aan het trainen tegenwoordig, dus dat moet wel lukken. Maar, zegt hij. Ik vind het goed. Maar het is juni, langs de dag. Dus, ik weet niet hoe je dan in je schema zit, maar je bent hierbij uitgenodigd. Het voelt geen verplichting, maar als je mee wil, dan zou ik het... Ik pak ze wel mijn agenda. Ik zou het wel inzetten. Als je staat klaar zijn met het... Ik zou het echt te gek vinden als je mee zou gaan, echt. Ah, dit wordt een hele lange dag, dat weet ik zeker. Ja, het wordt maar ja. Kijk, 180 kilometer fietsen zeg maar in 5 uur is natuurlijk wel heel wat anders als dat je op een gegeven moment de dubbele moet gaan fietsen. Dat weet je, dat ga je niet redden in 10 uur. Ja. Je hebt gewoon, want ik heb nu alleen maar op jelletjes en op. Onze idee is wel gewoon even een keer knap stoppen, weet je wel, gewoon 30 minuutjes even een pannenkoek eten en een broodje en een koffie en dan weer verder. Ja. En op het eind van de dag een koerspretje drinken met z'n allen gezellig. Biertje, dus, en dan met de auto weer naar huis, want er blijft wel een nachtje. Ja, we blijven zeker een nachtje. Ja. Een week. Ja, dat is goed. Ik ben wel voor. Moet wel even kijken of het past. Want dit zijn van de uitdagingen, dat vind ik wel echt uniek. Ja, mijn vrouw vindt het helemaal niks. Maar goed, dat die luisteren deze podcast toch niet. Toch, Maar heel kort nog van over je ongeluk. Mensen die zijn heel nieuwsgierig, die luisteren. Dus ja. Je hebt aangegeven vliegtuigongeluk gehad. De mensen gaan niet denken dat het een heel groot passagiersvliegtuig is. Kan je heel een beetje over zeggen? Ik heb vanaf mijn 17e ben ik begonnen met zweefvliegen. En dat is natuurlijk een vliegtuigje zonder motor. In Castricum. En daar leer je allemaal mensen kennen die natuurlijk ook datzelfde zweefvliegen doen. Maar ook mensen die al in opleiding zijn voor beroepsvlieger of al beroepsvlieger zijn. En toen dacht ik bij mezelf, dat is natuurlijk wel de ultieme droom voor heel veel mannen om piloot te willen worden. Dus dat wilde ik eigenlijk ook wel doen. Alleen met mijn vooropleiding die ik had, was dat eigenlijk wel een beetje uitgesloten. En je moet ook wel behoorlijk goed met computers overweg kunnen gaan. En wij hadden thuis geen computer. In ieder geval niks met een joystick, maar wat ik zeg maar op die manier kon bedienen. En een van de testen was dan eigenlijk met een joystick een vliegtuigje gaan besturen. Dat kon ik niet. Althans, niet op die computer. En toen viel ik dus eigenlijk uit de selectie zeg maar, om beroepspiloot te kunnen worden. Maar ik mocht wel uiteindelijk via een klein omweggetje bij de luchtmacht en later bij de marine in opleiding voor luchtverkeersleider. En zo zat ik uiteindelijk toch zeg maar, weer midden in de luchtvaart. En naast het zweefvliegen ben ik ook gaan motorvliegen en op een parachute springen en parapenten. En eigenlijk alles wat de lucht in ging, daar kon ik wel mee overweg. En zo kocht ik een eigen vliegtuigje, een Delta vliegtuig. Een driehoekige zeilen vleugel met een triangel eronder. En in mijn geval ook een karretje eronder met een motortje. En zo kon ik bij ons op ons eigen weiland kon ik starten en landen. Ik had een start- en landingsvergunning ook gekregen vanuit de gemeente en vanuit de luchtvaartautoriteiten. Zo. Maar goed, er zat ergens nog een bepaalde angst. Van wat als er iets gebeurt bij mijn thuisland? Dan heb ik toch wel heel wat uit te leggen. En ik had het vliegtuig. Ik was niet alleen lid in Nederland van een zweefvliegclub, maar ik was ook lid in Frankrijk van een vliegclub. En ik heb het vliegtuig op een aanhangwagen meegenomen daar naartoe. Daar weer in elkaar gezet. En op 3 augustus 2004 heb ik mijn eerste start gemaakt. Alleen geen landing. Bij de nadering om te landen heb ik een inschattingsfout gemaakt met mijn snelheid. En een vliegtuig heeft ergens een maximum snelheid. Maar vooral het belangrijkste is een minimum snelheid. En daar zat ik op en of onder. En dan maakte een vliegtuig een onverwachte duik en een draai. En in plaats van het landingsveld wat ik recht voor mijn neus had, heeft het vliegtuig dus een duik en een draai gemaakt. En kwam ik in het weilandje net naast het vliegveld terecht. Alleen wel zo hard dat ik bij die klap mijn rug heb gebroken. En bij het breken van mijn rug zijn ook mijn zenuwen heel zwaar beschadigd geraakt. En uiteindelijk heb dat geleid zeg maar, in eerste instantie tot een volledige dwarslesie vanaf mijn navel tot mijn tenen. Maar dat heeft ook een beetje te maken dat er bij een breuk, als je je benen er gaat stoten, dan wordt het een dikke blauwe plek. Nou, er komt dus heel veel vocht in dat breukvlak wat ik had in mijn rug. En de zenuwen die dan nog niet helemaal stuk waren, die werden dan, de prikkeltjes die werden dan een beetje geblokkeerd door dat vocht. Dus dat heb een maand of 2, 3 geduurd voordat ik weer iets van sensaties terug ging krijgen in mijn been. Maar ja, dat kon niemand verwachten. Dat was ook niet überhaupt de verwachting niet. Ik zou voor de rest van mijn leven in een rolstoel blijven zitten en daar nooit ook uit kunnen. Het mooie daarvan is eigenlijk dat ze dat tegen mij zeiden. Zat ik helemaal niet in een rolstoel, want toen lag ik in een bed. En toen dacht ik al van het feit dat ik nu in een bed lig, betekent dat ik helemaal niet mijn hele leven in een rolstoel hoef te gaan zitten. Want ik kan ook in een bed liggen. En als ik in een bed kan liggen, dan kan ik ook op een bank liggen. En als ik in een rolstoel zou kunnen zitten, zou ik ook op die bank kunnen zitten. En als ik op die bank zou kunnen zitten, zou ik ook op een andere stoel kunnen zitten. Ja. En zo had ik mezelf al verplaatst. Ja, maar ik zit helemaal niet mijn hele leven in een rolstoel.
ik kan er ook heel goed uit. En dit is alweer denkgedacht van topsporter. Ja. Samen met mevrouw, die het zei van ja, maar goed Geert, dit is kloten wat er gebeurd is. Dat was toen mijn vriendin. Die zei al van ja, maar Geert, jij blijft van mij steeds dezelfde Geert hoor. Want of je nou voor je ongeluk heet die Geert en na je ongeluk heet je nog steeds Geert. Ja. Nou, die vriendin die ben ik ook getrouwd en we hebben nu drie prachtige dochters. Maar vanuit het feit dat het tegen mij gezegd werd dat ik eigenlijk niet meer kon gaan doen wat ik daarvoor allemaal deed. Toen had ik zoiets van ja, dat zal wel. Maar dan wil ik voor mezelf wel kijken wat ik allemaal nog wel kan. Dus het ging er mij niet om wat ik niet kon, het ging er mij om wat ik wel kon. Ja. En zo leerde ik uiteindelijk in het revalidatiecentrum hoe ik zelf in en uit bed kom. Want in het begin werd ik nog uit mijn bed vandaan getakeld en in mijn rolstoel geploft. En daar zat ik dan de hele dag in. En 's avonds werd ik dan weer uit mijn rolstoel getakeld en weer in mijn bed. In mijn bed gelegd. En ja, ik denk, ja, dit is toch niet helemaal de manier. Dus dat is maar een paar keer gebeurd. Ik zeg van, ja, het kost wat kost. Maar ik ga er op armkracht in en uit mijn rolstoel. En zo heb ik, word je per dag word je fysiek sterker. Je wordt handiger. Je leert hele simpele trucjes hoe je dat soort transfers kan gaan maken. Ik vond het een eer, zeg maar, dat ik voor het eerst weer in een aangepaste keuken pannenkoeken kon bakken en een appeltaart. Ja, niet dat ik dat nou per se wilde leren, maar dan had ik iets zelfstandigs weer gepresteerd. Ja. En dat je je zelfstandigheid terug kon krijgen. Dat was mijn grootste drive eigenlijk in het revalidatiecentrum. En dat is me behoorlijk goed gelukt. En wat ik eigenlijk altijd wel mooi vond, ja, hun hadden al... Nou, maar Geert, doe dat maar op deze manier, want dat doen we al jaren zo. Dat gaat altijd goed. En ik had zoiets van, ja, dat goed gaat als jullie het al jaren zou doen. En ik denk dat het op een andere manier ook kan. Ja, dan ga ik het toch op een andere manier doen. Dus toen deed ik het op een andere manier. En de eerste keer gaat het natuurlijk helemaal niet goed. De tweede keer ging het beter. En de derde keer was ik veel sneller met mijn manier. Dus nu doen ze bepaalde handelingen die ze al jaren op hun manier deden. Die doen ze nu al jaren op mijn manier. Omdat het gewoon veel handiger is. Ja, weet je, die eigenwijzigheid, die weten ze nog heel goed in het revalidatiecentrum. Nou, kijk, ja. Als we dit verhaal niet zouden weten... En we zouden de rolstoel niet in deze kamer hebben. En je zou nu binnenkomen lopen. Zou je niet zeggen dat jij een beperking zou hebben. Je kan het gewoon niet aan je zien. Je hebt het gewoon verdomd goed voor elkaar. Hoe jij dat tot nu toe zo maar hebt dat vraag gebracht. Me ook wel. Voel jij je nog beperkt? Nee, helemaal niet. Nee. Dat, zo zie je, dat, nee, ik ben gewoon Geert. En nogmaals, hè, maar dat is ook een introductiefilmpje of introductietekst. Ik ben niet gehandicapt. Ik gebruik een rolstoel. Omdat mijn benen het gewoon niet zo goed doen. Ja. Ja. En je doet er ook nog een verdomd leuke sport mee. Waar je ook nog eens een keer verdomd goed in bent. Ja, dat is toevallig hè. Dat is toevallig. Ik ben per ongeluk met sport in aanraking gekomen. En ik vind het leuk om te doen. En natuurlijk, er wordt wel eens aan mij gevraagd van Geert. Maar vroeger, jij hebt ook die vraag gesteld. Was je vroeger ook met sport bezig en echt goed in sport? Nou, nee, ik was helemaal niet met sport bezig. Maar ik weet dat ik bij Defensie kregen we eerst onze militaire opleiding. En een van de opdrachtjes was dan een keer een kilometer rennen. En ik had al twee keer, want ik had allemaal nooit zin om te trainen. En ik had al twee keer die trainingen bewust gemist. Nou, dan had ik ineens wat anders te doen. En toen moesten we die kilometer gaan lopen. Dus dat is 2,5 rondje over die baan heen, op de atletiekbaan. Nou, en ik ga gokken dat die atletiekbaan echt wel 400 meter rond is. Dan liep ik 2:31. Dus zeg maar 59 minuten of 59 seconden per rondje. En het laatste rondje, ja, dan ben je toch een beetje moe. Op kistjes en een houten geweer in je handen. Ja, 2:31 per kilometer is natuurlijk gewoon belachelijk hard. Dat was ongetraind. En later, om dan de opleiding in te kunnen voor luchtverkeersleider, moest ik ook nog een keer een vliegerstest doen. En dat was onder andere een stuk een conditietest. En dan zit je op een fiets en dan stellen ze in, oké, je hebt zoveel lichaamsvet, je hebt die lengte, je bent zo oud, een aantal parameters. En dan gaan we fietsen. En elke 2 of 3 of 4 minuten, dat weet ik niet meer precies, wordt het wattage een beetje hoger. Maar ja, op een gegeven moment hadden ze geen controle meer, zeg maar, in van wat... Of geen vergelijkingsmateriaal meer met anderen. Maar ja, goed, ik fietste nog steeds door. De hartslag was nog niet aan mijn max. En zet hem nog een beetje zwaarder. Nog een beetje zwaarder. Nou ja, dus je had op een lijstje, zeg maar, hadden mensen zogenaamde records gefietst. Nou ja, dan de ene recordje naar het andere recordje. Maar dan ging ik al overheen. En toen was er een tijdje niks. En daarbovenop stond Geert. Yeah. Ja, maar dat is niet om te zeggen hoe goed ik dan ontzettend ben. Ergens dus wel iets in mijn lijf, zeg maar, wat toch wel... Dat heeft er altijd aan ingezeten. Ja. Sowieso, sports hebben we het wel eens over een VO2 max en dat soort dingen. Heb je dat ik weet niet eens wat het is. Nee?
Nee. Nee? Nou, we krijgen wel eens een keer zo'n test met de dokter, maar ik doe er helemaal niks mee. Nou, dit zit me niet. Ik heb eigenlijk afgelopen jaar voor het eerst pas met een vermogensmeter gefietst. Voor die tijd had ik nauwelijks een hartslagband om. Het is een klote ding om je pen zijn, maar nee, vind ik allemaal niks. Want de hoofdgeitenbreier Louis, die wilde heel graag weten, zeg maar, wat onze vermogens waren. En Louis, was dat Louis? De Laia. Ja, bekende naam aan de wielerwereld natuurlijk. Die wil heel graag weten, zeg maar, gewoon om... Of Aton was... Hoofdgeitenbreier. Maar die wilde gewoon heel graag weten, zeg maar, van... Ja, wat voor vermogens trap je? En in welke zones moeten wij dan gaan fietsen? En ik deed de wedstrijden zonder hartslagmeter, zonder vermogen... Soms zelfs zonder snelheidsmeter, fietsen ik een tijdrit. En dan kwam ik... Nou ja, ik was altijd wel iemand anders eerst, hè, maar ik kwam wel altijd heel goed uit de verf. Ja, wat heb je dan gefietst? Ja, weet ik veel. Gewoon hard. Dus ik had dan een vermogensmeter gekocht. Dingen zijn ook belachelijk duur. En toen zei op een gegeven moment Louis van... Ja, het is ook wel eens goed, zeg maar, voor de atleten... dat ze gewoon geen metertjes meenemen. Of misschien wel meenemen, maar er niet op zitten te kijken tijdens de trainingen. En ook niet uitlezen. Dat je gewoon op je gevoel kan leren fietsen. Ja, ik denk, godverdomme, dat heb ik net 8 jaar gedaan. En nou ben ik met een kleuter ding op mijn fiets gaan fietsen. Dus eigenlijk wat jij al deed, was uiteindelijk moest het daar weer naartoe, terwijl jij die vermogensmeter had gekocht. Daar komt het een beetje op neer. Maar ja. Ik ben eigenlijk wel heel happy eigenlijk met het ding. Want ik kijk er echt van op. Want dan hoorde ik die andere jongens als schreeuwen eigenlijk 500 watt. Joh, wat? Ja joh, 500. Nou, helemaal top. Maar ja, goed, als ik er nu op de vermogensmeter kijk, denk ik, nou, godverdomme, dat is wel een serieuze hoop kracht wat je dan uit je armen weet te trekken. Ja. We hadden het net eventjes over de weg, hoe het allemaal gegaan is en zo. Naast dat vele sporten waar je uiteraard dus ook sterker door wordt, ook voor je benen, ben je nu ook nog steeds een bepaald revalidatieprogramma nog steeds aan het volgen om bepaalde functionaliteiten te krijgen? Nee, mijn benen, die worden nooit functioneler. Ik denk dat het eerder minder wordt. Mijn knie is toen met het ongeluk ook heel zwaar verdraaid geweest eigenlijk. Mijn bovenbeen is ermee afgebroken. Dus mijn voet heeft een draai gemaakt, zeg maar klem in de crash. Mijn onderbeen... is meegedraaid, mijn knie is meegedraaid en mijn bovenbeen is daarmee afgebroken. Mijn knie stond toen ook, zeg maar, gewoon haaks op wat hier nog hoort te staan. Ja. Ja, en het rare was, dat zag ik toen wel. Nou, ik denk dat mijn bovenbeen gebroken, maar ja, dat maakte ik me helemaal geen druk om, want ik had veel meer pijn in mijn rug. Maar mijn knie is dus nu nog steeds zo slecht. Ik kan er korte, kleine stukjes mee lopen. In huis af en toe eens een keer, zeg maar, heen en weer naar de keuken. Maar thuis zit ik ook gewoon in huis ook gewoon heel veel op mijn rolstoel. Ja. En dat wordt langzamerhand gelukkig voor mezelf ook al meer. En het kost me te veel energie om veel te lopen. Ja. En ik ben sneller met mijn rolstoel. Het is al zo meer wat de doktoren hadden verwacht. Ja, geluk bij een ongeluk noem ik het maar. Nou ja, ook gewoon de arbeid die je er zelf ingestoken hebt. Ook, maar weet je, het feit, als mijn zenuwen natuurlijk helemaal kapot waren, helemaal door waren, hoe hard ik dan ook had willen trainen, ik had van zo lang als zijn leven nooit natuurlijk dan meer kunnen lopen. Nee. Hey, en als we nu gaan kijken naar de toekomst, behalve hem dan, hoe ziet je komend jaar eruit? Ja, dat weet ik nog niet eigenlijk. Nee? Daar heb ik nog niet echt over nagedacht. Ik kijk ook nooit heel erg ver vooruit overigens. Wat geweest is geweest. Maar vooruit kijk ik natuurlijk ook niet. Ik meestal een beetje wat de dag brengt. Want het seizoen is nu... Nou, ik heb het Nederlands kampioenschap en het Europees kampioenschap aankomende 2 weken nog. Ja. En dan is het seizoen wel op. En dan ga ik met mijn trainer nog een keer om tafel. Van ja, oké, wat zijn nog mogelijke tussendoelen die we nog een keertje willen gaan doen? Welke... minimale wedstrijden hebben we nodig om hoog op de ranking te blijven. Zodat je eigenlijk wel elke wedstrijd binnenkomt die je zou willen gaan doen. En natuurlijk alweer een beetje kijkend, zeg maar, naar wedstrijden die eraan gaan komen richting de Spelen van Parijs. Maar ik wil eigenlijk nog één gek dingetje wil ik nog wel een keertje doen. Toch nog een keer een uurrecord. Maar wanneer ik dat ga doen, dat weet ik nog niet. Dus dan op de handbike, op de baan in Alkmaar. Toch nog kijken of ik voorbij de 45 km per uur kan fietsen een uur lang. Ik denk dat ik de enige ben op de hele wereld misschien die dat naast Jetsen zou kunnen. Maar je moet het wel doen. Dat is nog stiekem nog een droom. Ja. Maar ik wil me er vooral niet op vastpinnen dat ik het moet gaan doen van mezelf.
Ik heb wel wat kleine voorbereidingen daarin al een keer aangeschaft. Ik heb zeg maar echt een baanwiel laten bouwen. En ja, dat ding dat draait zoveel lichter als het wiel waar ik toen 42 km per uur mee heb gefietst. Ja, en misschien toch nog wat betere banden erop. Toch wat aerodynamischer kunnen liggen, maar dat ik toen lag. Misschien toch even kijken of de temperatuur en de luchtvochtigheid er misschien nog wat beter te doen valt, zeg maar, om wat een optimalere situatie te kunnen krijgen. Ja. Dat zijn nog wel dingetjes waar ik in mijn hoofd nog een beetje mee rondhang. Wie heeft nu het wereldrecord? Nou, voor zover het een officieel record is, maar het wordt door de UCI niet erkend. Maar Jetsen die heeft 44,749 meter gefietst, geloof ik. Oké. En ik 4200 even 42 kilometer per uur. Ja. Zij hebben bijna 3 kilometer harder. Nou, ik hoorde je net vertellen, als je wat wil, dan moet je dat gewoon doen. Dus wij nou, wel gewoon doen. Weet je, dit zijn natuurlijk wel dingetjes die op de grens liggen, maar wat fysiek zeg maar nog haalbaar is. Ja. Maar ik denk wel dat ik het zou kunnen. En het geeft gewoon veel voorbereiding. Je moet er gewoon klaar zijn. Ja, dat vooral, ja. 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 Hey, maar goed, dat is het voordeel, maar Alkmaar is dichtbij. En, ja. En de baan is vaak genoeg wel beschikbaar. En, ik heb afgelopen jaren ook de mogelijkheid gekregen, zeg maar, om daar in de winter makkelijker te kunnen trainen. Dan is het gewoon buiten eigenlijk te fris, zeg maar, om een langere rit dan een uur te kunnen fietsen als het rondom het vriespunt is. En dan kan ik gewoon een lekker binnen blijven fietsen. Dus dat, ja, wie weet, mag dat ik de mogelijkheid nog krijg. Ja. Gert, ik wil je echt bedanken, want ik vond het echt een heel motiverend uurtje zo. Want ik begon al, zeg maar, van joh, moeten we straks anderhalf uur vol lullen. Maar je zei van, dat is al af voordat je dit erg in hebt. Maar dat is ook echt zo. Ja, maar ik moet ook zeggen, want volgens mij, als jij straks ooit een andere carrière gaat doen na wat je nu doet, volgens mij moet je echt iets van een motivatiecoach worden of zo. Of lezingen geven bij bedrijven, want het is gewoon ik denk dat jouw kracht, en we hadden het net ook over het omdenken, het positiviteit, de kracht die je kan uitstralen, daar moet je echt wat mee gaan doen volgens mij. En ook misschien doe je dat wel. Ja. Het is in ieder geval, ik vond het heel motiverend. Als ik een keertje in de regen fiets en ik heb geen zin, dan denk ik aan Geert en dan ga ik nog een extra rondje, denk ik. Peter? Ja, sluit me heel bij aan. Ik kon Geert natuurlijk al een klein beetje, ook van als sporter. Maar jouw woorden, dat slaat zo. Zelfs voor topsporters. We weten natuurlijk dat er hele grote topsporters luisteren naar onze podcast. Zelfs voor hun kan dit soort verhalen heel motiverend zijn. En dat vind ik zo juist zo mooi. En voor Geert is het heel normaal. En zegt, ja, dat is gewoon hoe ik ben en hoe het altijd zo is. Maar het is best wel speciaal. En zeker. Dat gaan voor andere topsporters ook zo zijn. Die gaan ook dan denken van, dit is wel respect. Ja. Wilco? Ja, je bent een heel mooie persoon. En we volgden jou en ik ga je alleen maar meer volgen. Ja, is fantastisch. Vind ik mooi om te horen. Maar nogmaals, jullie lovende woorden heb ik zoiets van ja. Dat weten we, man. Ik wil gewoon lekker mezelf mijn eigen dingetje kunnen doen. En wat een ander van me vindt, dat interesseert me meestal niet zo heel erg veel. Nee. Maar net wat we net ook zeiden, je straalt heel veel energie uit. En ik weet zeker dat iedereen die de podcast gaat luisteren, die gaat daar energie uit halen. Want je straalt zoveel energie uit en daar gaan mensen echt zoveel profijt van hebben. In hun sporten, in hun dagelijkse doen. Dat is wel wat ik uit wil dragen, inderdaad. Dat mensen niet stilzitten, niet stil blijven zitten. Maar dat ze in plaats van nee of uitstel maken van een bepaalde beslissing, doe het gewoon vandaag. Ja. En niet denken in wat je niet kan en denk wat je juist wel kan. Ik vind dat mooie laatste woorden. En ik denk wel dat we met die woorden ook maar gaan afsluiten. Ja. Geert, nogmaals super bedankt dat je bij ons wilde zijn. We blijven je volgen. En het zou ook echt tof zijn, nogmaals, als het niet kan, dan kan niet. Maar als je met hem en ons in het wiel gaat, of wij bij jou in het wiel, zou dat super tof gaan. Dat we daarna ik heb Peter mooi in het wiel bij Geert. Doe, we mooi kunnen wel wat met dan ben je eigenlijk nog een handbike. Dan gaan we met z'n vieren fietsen op de handbike. Ja. Nou, de laatste kilometer vind ik het prima. Maar we drinken zeker dan nog een keer een koerspretje ook. En misschien ook sowieso, als we dat niet gaan doen, drinken we ook een koerspretje. Dankjewel en we blijven je zeker volgen. Jongens, we gaan hem beëindigen. Zeker. Bedankt voor het luisteren. Volg ons op Facebook, facebook.com/arrière-la-course. Twitter, @arrièrec. Instagram, podcast, arrière-la-course. En ga ook eens kijken op onze website, www.arrièrede-la-course.nl. Bedankt voor het luisteren en tot de volgende Arrière de la Course.
Ik ben niet gehandicapt. Ik ben Geert Schipper en ik heb een beperking. En de rolstoel waar ik in zit, dat is de oplossing voor het feit dat mijn benen het gewoon niet zo goed doen.